Nou, ik kom nu een stuk dichter bij die container en ik zie ook dat de straling flink oploopt. Wij zijn stralingsmetingen aan het doen bij een transport van hoogradioactief kernafval, wat vandaag vanuit Borselen richting Frankrijk gaat vertrekken. We hebben vanmorgen met een aantal apparaten metingen gedaan en inderdaad kunnen zien dat het hier gaat om hoogradioactief afval. Er komt flink wat straling nog door die containers heen. In België zijn ze er niet zo blij mee. Er zijn 22 burgemeesters die protest hebben aangetekend en die eigenlijk niet meer willen dat dit soort transporten door hun gemeente rijden. Dit afval gaat naar Frankrijk, wordt daar verwerkt in een nucleaire fabriek en komt dan weer terug naar Nederland. Minister Verhagen wil het kernafval dat terugkomt na verwerking in Frankrijk, wil die ondergrond opslaan in kleilagen. Er zijn een aantal gebieden in Nederland die daarvoor in aanmerking komen en er zijn al tientallen gemeentes die protest hebben aangetekend tegen zo'n ondergronds kernafvalopslag. En dat is heel terecht, want het is nog nergens ter wereld bewezen dat je kernafval onder de grond kan stoppen zonder dat het een gevaar vormt voor het grondwater of het drinkwater. In Duitsland weten ze maar al te goed wat voor problemen dat oplevert. Daar hebben ze in de jaren 60 126.000 vaten radioactief afval onder de grond gestopt. En wij zijn daar afgelopen vrijdag wezen kijken om te zien hoe het er daaraan toe gaat. We zijn nu zo'n 700 meter onder de grond in Assen, Duitsland. Dit is een oude zoutmijn waar zo'n 126.000 vaten met kernafval zijn opgeslagen. Nu blijkt er een hele hoop water die mijn in te lekken en die vaten liggen daar nog steeds. Dat water dat lekt door die vaten heen, die vaten gaan roesten. Het water raakt radioactief besmet en dreigt het grondwater te besmetten. I do not know why anybody said this mine will be dry for the next million years. Can you ever prove that any destination will be dry for the next million years? I'm not sure.